Een heel soort mensen die komen hier op de boerderij. En nou ja, we kennen dus onze boerderij, maar ze zijn natuurlijk echt bij een ontzettend mooi moment. Dat is een koeiendans. Ik hoop dat de mensen een goed beeld krijgen van de sector en de melkveehouderij. En dat ze goed zorgen hoe het op de melkveehouderij om tak gaat. En dat ze een positief beeld erbij krijgen.